Ik ben Koenaert, ik ben Europees kampioen op de marathon. Sinds 2012 doe ik onafgebroken iedere dag aan transcendente meditatie. En ik ben er steenvast van overtuigd dat de transcendente meditatie een beter atleet van mij heeft gemaakt. High performance begint bij mij vooral in de mind. Of dat dan nu in de bedrijfswereld is of in de sportwereld, dat is allemaal hetzelfde. Iedereen wil gewoon het onderste uit de kan halen en het allerhoogste bereiken. Bij mij is die ommekeer gekomen in 2012 toen ik de keuze heb gemaakt om met transcendente meditatie te beginnen. Het heeft voor mij een heel grote weg afgelegd in mijn sportcarrière, maar ook in mijn gewone leven. Dus ik merk in beide facetten een heel groot verschil. Als professioneel atleet heb je natuurlijk heel vaak te maken met stressvolle situaties, waarbij TM mij ook echt heeft geholpen. Als ik toewerk naar een grote marathon, dan helpt TM mij om rustig te blijven, om in mezelf te geloven, om echt heel sterk naar buiten te komen. Iedere dag, vanaf 2012, sinds dat ik begonnen ben, tot nu, tot de dag van vandaag, nooit één dag geskipt. Dus ik ben daar ook heel consequent in. Ik ben in de sport ook zo consequent. Dus ik doe dat iedere dag. Ik ga niet zeggen iedere dag twee keer, omdat dat soms moeilijk is, maar minimum één keer 20 minuten. Op menselijk vlak voel ik dat ik een heel andere persoon ben geworden. Dus voor mij is het echt een meerwaarde geweest in mijn leven om ooit te starten met TM.